Diepenburgstraat 114 in Heerlen. Een leuk appartement gelegen op de tweede verdieping. Kom hier aan in de hal en lopen door naar de slaapkamer. Met aansluitend het balkon. Vanuit de slaapkamer is ook de woonkamer te bereiken. En die zien we hier. Er zijn overnames aanwezig, denk erbij aan de vloer. Dan lopen we door naar de keuken. Met extra veel kastruimte. En de badkamer met inloopdouche, toilet en wasmachine aansluiting. Beneden is nog een extra berging. In het appartement zelf is ook nog een kleine berging. En de hal.